Hello, my name is Alex Ars, and in today's episode we're going to be talking about the Annonae. Welcome back. So in today's episode I'm going to be talking about the Annonae, and the Annonae is a really interesting ceremony, a part of the Roman military in the late Roman Empire. So if that captivates your attention, why don't you subscribe now, because there's plenty more content like this on the channel, and I really hope that you'll join us for the rest of the journey. But let's get right into it now. There had been Annonaes going on in the Roman Empire since the Republican period. An idea of an Annonae was initially a grain dole, and in the urban city of Rome there had been a problem of the urban poor. Some of them had been citizens, some of them were free men, but they were not able to sustain themselves. When they were not able to sustain themselves, they had to rely on a dole of bread or grain from the Roman state that would enable for 2 adults to survive for a certain period of time. This was then spread out to other Roman colonies throughout the empire and became a part of the Roman tradition. In the late Roman Empire, the Annonae also took on a new meaning, because soldiers stopped being paid fully just in coins and in pay, but now started to also receive a part of their pay in kind. And what this means is that alongside their money, they were also given clothing, food and other resources as well to allow them to perform their military duties, but also to provide for their families. So as some of you know, I went across to the Netherlands to be a part of an event at a place called Museumpark Orientalis. And when I went across to the Museumpark Orientalis, there was a number of acted out events as a part of the reenactors taking over a site. And I was with an amazing reenactment group called Fectio. And Fectio is a Dutch reenactment group that celebrated their 25th birthday while I was over there, which was amazing. And so when they had their 25th birthday, we were chatting to members and we took part in one of their ceremonies, which was the Annonae Ceremony. And so here you can actually see in this image myself and Francis, who is another reenactor who runs an amazing group called the Beccari and also has his own YouTube channel, which I'll put down in the description as well, basically receiving our Annonae. And when we're receiving our Annonae, he is the prefectus of our unit. So we were acting out, they were a member of his unit, the Beccari, and I was one of his soldiers behind him. And so here we have Robert, who is the leader of Fectio. And as the leader of Fectio, he is then distributing to us from the dux, or the duke of the region, the supplies for our unit. So you can watch this whole now on the channel. I'm also going to put it up in 360 degrees. So if you'd like to watch more of the show, you can do that by clicking and dragging around the screen in 360. But this is going to be the 4K version, and you're going to be able to watch it and see the whole ceremony as it occurred during the time we were out in the Netherlands. I hope this will help you to throw your mind back to the Roman period and see acted out an event that would have been very important within the Roman world. So what we have here is a chain of obligations. So the soldier, in my case represented by me, is now loyal to my officer, my prefectus, because he is providing me with the goods that I need to support myself and my family. The prefectus is then loyal to the dux, and the dux is loyal to the emperor, because the emperor is providing the resources to the dux through taxation. The dux is then distributing them to the commanding officers, and the commanding officers are then supplying them to the soldiers. My commander is therefore loyal to the dux because he is able to provide to his soldiers, but also has his own needs met by those resources. And then the dux is loyal to the emperor because of the fact that he is then also able to keep the troops under his command loyal, and it keeps that chain of responsibility throughout all levels in Roman society. So I really hope you enjoy this, and it will be something that will basically captivate your attention and draw you in to learn more about this fascinating period, the Roman period, and also that sort of in-between period of the early medieval period, because this is very similar to how the following on kings after the Roman Empire would therefore gain loyalty from their war bands and also the landed lords who were under those kings. So there's great parallels between those two levels there. And there you are, zo!
Suzu. Atcontus. Move. Staat. Maar ga ze waterplein. Zit al zo. Ja, ga ze doen. Pieuwen. Even pieuwen. Ja. Goed, iedereen staat op de plek waar hij hoort te staan. Welkom, burgers. Burgers van Novio-Magus, burgers van verderop. U kunt hier nu getuige zijn van een ceremonie. Een bijzondere ceremonie. Want deze ceremonie vond niet elke dag plaats, niet elke week. Soms maar 1 keer in het jaar, soms iets vaker. Dit is het uitdelen van de Annonae. En wat zijn Annonae? Annonae, dat zijn eigenlijk de belastingen. Die heeft u allemaal bij elkaar gebracht. Die heeft u betaald aan de Romeinse staat. En die worden nu als loon uitgedeeld aan de soldaten van het Romeinse leger. Het leger dat u allemaal beschermd heeft het afgelopen jaar. Ze krijgen dat gedeeltelijk in geld, ze krijgen dat gedeeltelijk in goederen, ze krijgen dat gedeeltelijk in voedsel. Dat is niet echt veel. Je moet niet denken aan, we hebben maar 1 tafeltje hier. Als dit een hele groot leger was geweest, dan stonden hier karren vol. Dat werd allemaal uitgedeeld onder zware bewaking. Daar moest je ook goed bij opletten. Alles moest worden vastgelegd. Soldaten krijgen te eten voor hun families. Ze zullen wel wat zelf bijverdiend hebben. Maar dit is noodzakelijk voor een soldaat. Als hij dit niet genoeg krijgt, dan heeft hij honger. Soldaten krijgen kleding. Soldaten kunnen zelf ook kleding kopen. Maar de staat, de Romeinse staat, geeft je kleding die in de fabrica, in de Romeinse werkplaats voor hun gemaakt is. En daar krijgen ze geld. Liefst zo min mogelijk. Want de bevolking heeft niet zoveel geld en goud als je aan de staat kunnen geven. Dus de staat wil liever ook niet al te veel geld uitbetalen. Wat een soldaat krijgt meestal is net zoveel waard. En dat weet ik door een prijsedict uit die tijd. Als een 3e rangs jurk voor een vrouw. Dus niet denderend veel, kunt u nagaan. Dus een hele zak goud is het niet, waar ze het hele jaar door rijkelijk van kunnen leven. Wij gaan deze groepen 1 voor 1 naar voren vragen. We gaan ze vragen hun voor te stellen. En dan zal ik even bij zeggen, dit is een evenement, internationaal evenement. Die zijn Nederlanders, die zijn Duitsers, die zijn Engelsen, die zijn Belgen. Dus sommige dingen zal ik in het Engels doen. Ik denk dat u het wel zult kunnen volgen. We beginnen met de Engelsen. Achteraf is er tijd voor vragen. Maakt u gerust foto's. Komt u niet tussen beiden als er wat gebeurt. Daar hebben we onze ordentroepen voor. Goed uitgerust met een knots. Die zullen worden gebruikt. Deze mensen zijn er om u te beschermen. Denkt u daaraan. Als je denkt van, waarom krijg ik niks? Deze dag is voor hun bestemd. First group, the Barcari. Come forward. Welcome today. State your name. Marius Arrhenius. What is your unit? Numerus Bacariorum Tignicientium. Thank you. Vrij vertaald is dat de roeiers van de Barcari uit Syrië. Die komen van een heel eind weg. Zij dienen aan de muur van Hadrianus. Dus ze zijn een heel eind gekomen om hier deze stad te verdedigen. How long have you served? 25 years. 25 years. What is your rank? Centenarius. Centenarius. You will receive Annonae after you complete your oath. Ik vraag hem nu om de eed aan de keizer te hernieuwen. Say it after me, idem in me. Idem imne. Idem in me. Idem imne. Ja, hij is een schot.
Latijn is voor ons allemaal een beetje lastig, maar hij bedoelt, ik ben het ermee eens. Kom forward. Eerst de goederen. Kleding, schoeisel. Half brood. Hij krijgt brood. Niet al te veel. En 2 appels. En 2 worsten. Hij heeft goederen gekregen, hij heeft voedsel gekregen, nu het geld. Ik vraag toestemming aan de officier. Dit is de Dux Annonae. Dat is de officier die over het uitdelen van al het eten gaat, de administratie. Hij is bij akkoord gegaan. Hij heeft zijn handen natuurlijk midden op de schap, dus dat mag de money. Do you agree? I agree. You agree. Fijn, hij is erbij eens. Mooi zo. Thank you. Tweede groep. Britannia! Dit is een soldaat die is met zijn familie meegekomen. Die heeft zijn familie, die dient in deze regio. Zijn vrouw is ongetwijfeld thuis en hij heeft zijn kinderen meegenomen om het eten naar huis te dragen. Ze hebben het wat moeilijker, kunt u zien. Wat minder goed gepantserd. Hij heeft het echt nodig. I really hope you enjoyed that ceremony there and got a sense of what the late Roman Empire would be like, with the obligations between the various different levels in society, but also how that would look and how that would play out with the power plays between those various characters as well. If you have enjoyed it, why not subscribe and share the video with your friends? That would be much appreciated. Alongside that as well, if you would like to support me further, I do also have a Patreon and a Coffee account in the description below, but no pressure from me whatsoever. If you do, fantastic. If you don't, no bother whatsoever. As always, it's wonderful having you joining us, and I really hope you'll join me for another video in the near future. Until then though, stay safe and well, and thank you very much.